middag. Goedemiddag. Als deze middag lukt, en dat lukt niet, dan steek je er niks van op. Dan heb je er niks aan, dan ga je niks anders doen dan je al deed. Hopelijk, dat moet niet cool, ben je een paar ideetjes kwijt. Als het mislukt, en dat zal het ook, dan heb je er een hoop ideetjes bij. Dus, dan weet je dat vast. Als iemand iets wil vragen of zeggen, dan kan dat. Ik heb in essentie niks te zeggen. Dus zoals ik vaker zeg, je moet mij de bal een beetje toespelen. Dan komt er altijd iets aan. Wie? Iets echt? Ja, ik weet het. Bewustzijn werkt, doe maar op. Het hele verhaal wat ook in de Advaita boeken staat en zo. Maar ik leef het niet. En ik weet ook niet wat er moet gebeuren, wil dat wel plaatsvinden. Okay. Heb je het idee dat jij er iets aan kan doen? Ja. Dat is waar je ernaast zit. Het lullige is dat de basisovertuiging is, ik ben een afgescheiden wezen. Ik heb beslissingsbevoegdheid, ik ben verantwoordelijk voor mijn daden, ik heb een vrije wil enzovoort. Dus als ik nou maar mijn best doe, dan word ik verlicht. Verlichting betekent dat je inziet, zoals ik zal simpel blijven, want dan ben ik al 20 jaar. Er is een oceaan en de oceaan bepaalt waar de golfjes heen gaan, niet de golfjes. Dus een van de hoofdkenmerken van niet-verlichting is het idee, ik ben een losstaand individu. Nou, die overtuiging zit bij ons allemaal vrij diep erin. En daar volgt uit dat als ik dit of dat doe, of dit of dat laat, dan krijg ik mijn whatever fantasie. Dan word ik voetballer of verlicht of net welk doel er dan boven is komen drijven. Op het moment dat je inziet hoe de realiteit is, zie je dus dat het een oceaan is, dat het een onpersoonlijk gebeuren is en dat geen enkel golfje bepaalt waar die heen gaat. Golfjes, dat zie je in de zee en jullie kennen dat hier, heb ik aan. Die hebben geen buitenboordmotor, geen kompas en er zit ook geen boer aan. Dus of het gebeurt of niet, er is geen afgescheiden ik, punt 1, die het overkomt. En er is ook geen afgescheiden ik die het in de hand kan werken, dan wel in de weg kan zitten. Dus van buitenaf gezien zal ik maar zeggen, het gebeurt of het gebeurt niet. En geen van tweeën is jouw verdienste of schuld. Want die jij of jou bestaat niet. De pest is dat vanuit vrijwel alle benaderingen, inmiddels ook in wat wij dan net non-dualiteit zijn gaan noemen de laatste jaren, maar zo'n beetje alles ondervalt tegenwoordig als het organisch, spiritueel of ecologisch verantwoord is, dat ze eigenlijk je allemaal proberen te verkopen, doe dit of doe dat, wees zus, wees zo. Which is bullshit. Vanuit waarheid gezien. Dus voor alle vlakken binnen de droom geldt gewoon, doe je best en je wordt beter, gitaar spelen. Je kunt niet beter worden in verlichting. Je kunt ook niet beter worden in zwanger zijn. Je bent het of niet. Dus het maximaal haalbare van dit soort bijeenkomsten, of als je een boekje leest of een filmpje bekijkt, is dat er een vonkje overspringt. Dat er iets spontaan in je wijzigt, verandert, geactiveerd wordt. Waarvan je naar de hand wel kan roepen, ik deed dit en daarom zag ik dat in. Maar als we al, taal is meestal misleidend, maar we zeggen meestal, ik kreeg een inzicht. En dat is vrij aardig uitgedrukt, al klopt die ik niet. Maar een inzicht is iets wat er ontvangen wordt, is niet wat je maakt. Dus het product van spirituele inspanning kan wel zijn, in jouw beleving, zeg maar, van ik heb heel erg mijn best gedaan en toen
was er ineens een aha-erlevenis of een inzicht of iets dergelijks. Maar je kunt nooit bewijzen of het komt door jouw inspanningen, want je kunt geen alternatieve geschiedenis schrijven. Het had ook kunnen gebeuren toen je gewoon de hond uitliet. Of je hoofd stootte, of stond te pissen omdat je heel nodig moest. Ik heb vaak van die invallen op de wc. En de boeken uit voortgekomen. Door de spiritualiteit. Oftewel de wc-reiniger. Flauwe grappen moet je me maar vergeven, of niet? Het gebeurt allemaal vanzelf. Snap je? Dus je doet niks verkeerd, je doet niks goed. Blijkbaar zit er iets van wat ik het virus heb genoemd in je, want er is een interesse blijkbaar in dit soort dingen. En het kan dus vanuit dat idee, ik ben een afgescheiden iemand, zeer frustrerend worden. Want ongetwijfeld heb je de hele Advaita Kanon gelezen. En Jan is ook niet achterlijk, die zegt soms best goede dingen. Toen af en toe, dat komt voor. Maar ja, of het gebeurt of niet, daar ga jij niet over. En dit is een van de vervelendste dingen voor wat we ego noemen. Want de arrogantie van het ego is gewoon grenzeloos. Hij denkt dat de hele wereld om hem draait en dat hij alles in zijn macht heeft. Terwijl iemand die even oplet, ziet vrij snel dat er vrij veel gebeurt wat jij niet bedoeld had. Tenminste, dat is mij ook gevallen toen ik een jaar of 9 was. Dat blijft leiden tot een hevige depressie. Die langer duurde. Mag jij weer iets zeggen? Ja, nou, je antwoord vind ik frustrerend, maar goed, ja, zij het zelf ook wel. Dus de pest met waarheid, hè? Ja. Wat er heel veel gebeurt in het spirituele wereldje, misschien kun je voor de gein daar eens op letten als je wat dingetjes bekijkt, is dat heel veel ruikt naar waarheid, maar het is het niet. Ik noem dat schot op de paal. En die tellen niet, heb ik me laten vertellen. Dus het klinkt goed, het past binnen ons denkraam. Zo, vooral dus al die dingetjes die zeggen, doe dit. Als je nou maar die meditatie doet, als je nou maar dit proces aangaat, als je nou maar dan. Dat is het slaapliedje. En dat is niet erg verder, ik bedoel, ik heb daar verder niks tegen, alleen het is niet waar. Dus alles wat ik zeg is alleen maar in de context van wakker worden of waarheid. Daarbuiten, span je in, doe je best, jaag na, bied weerstand, whatever you like. Als het over waarheid gaat, waarheid heeft een irritante eigenschap. Het voegt zich niet naar wat jij leuk vindt. Nooit. Je kunt er niet mee marchanderen, je kunt het niet voor je karretje spannen. Je kunt het niet veranderen, niet vervormen. Het is blind en doof voor al mijn wensjes. Wat zie je ook proberen wijs te maken? En hoe sneller we dit inzien, hoe beter het is. En of dat gebeurt, nogmaals, daar gaat dus niemand over. Ik ook niet. Ik zing alleen maar dit liedje en er is hier ook geen ik die erover gaat wat er hier uitkomt. Net als jullie weet ik niet wat er over 30 seconden in dit brein verschijnt. Niemand weet dat. Zoveel controle hebben we. We denken allemaal dat we controle hebben, maar niemand hier is in staat om te bepalen wat hij over een minuut vindt, of wil, of voelt, of denkt. En toch menen we dat we de boel kunnen regelen. Briljant. We hebben een gigantisch vermogen om de waarheid niet te zien. Het is echt... Het is amazing.